geef de tuin water. We zijn klaar om te oogsten. Maak veel ballen. Voeg textuur toe. Maak nu de crème klaar. Dik en wit. Voeg vulling toe. Waar is het bord? Versier met een patroon. Voeg een been toe. Leg de macarons neer. Oh, heerlijk! Nice! De gasten zullen het heerlijk vinden. Oh, yummy! Hoi, Marinette! Hallo. Kijk, ik heb Enid en haar hond ontmoet. Huh? Well, hello there. Oh nee, Hawkmoth bespioneert hen. Geniet ervan nu het nog kan. Waar kwam die zwerfkat vandaan? De jacht is begonnen. Niet de keuken. Mijn eten. Oh, no. Wat heeft deze kat gedaan? Alles gaat volgens plan. Iedereen haast zich om op te ruimen. I got it. Je zal je dieren niet meer zien. Waar is mijn hondje? Het was Hawkmoth. Dat klopt, hij is het weer. Tijd om hem een lesje te leren. Wat gaat er nu gebeuren? Hallo, Pop. Klaar voor een nieuwe look? Yes. Pruik naar beneden. Wat soda? Een beetje azijn. Is het chemie of magie? Haar oude make-up is weg. Teken ogen. Blauw. Voeg pupillen toe. Omlijn de wenkbrauwen. Zeer expressief. Laat de ogen glinsteren. Geef me dit. Wit haar. Krul na krul. Fixeer met vernis. Schets een patroon. Knip alles uit. Het kostuum is klaar. Perfect. Good. Voeg een riem toe. Een paar details. Het gezicht wordt verborgen door een masker. Een paar oren. Superheld White Kitty. Assistent Kwami Snorhaar staat naast haar. Hawkmoth heeft besloten om alle dieren van Parijs te vangen. Ik heb ze allemaal. Ze zullen je niet horen. Ga in een kooi zitten. Ik ben iedereen te slim af. Je hebt het mis, Hawkmoth. Geef het op. Je kan het niet alleen. Plotseling verscheen er een mysterieuze vriendeling. Hij is niet alleen. Echt? Bedankt voor je hulp. Je ziet er ellendig uit. En nu? Kitty riep haar muizen om hulp. Muizen, val aan. Kietelen met je staart. Je hebt mijn zwakke plek gevonden. Je hebt wat je verdient. Superhelden openen de kooi. Iedereen is nu vrij. Het is ons gelukt. Allemaal dankzij jou. Laten we vrienden zijn. White Kitty's moed heeft Supercat's hart gewonnen. Wie belt er? Het is Marinette. Klaliloe, kun je een kluis voor me maken? Knip een deel als dit. Bedek het met een deksel. Lichte klei. Nee, we hebben karton nodig. Teken vierkantjes.
Maak de planken vast. Het is tijd om te schilderen. Onze kluizen wordt zwart. Laten we een lade maken. We hebben een rijke kleur nodig. Voeg stippen toe. Voeg handvatten toe. We hebben een sterke deur nodig. Voeg wat details toe en je bent klaar. Wat zit er in deze mysterieuze kluis? Ik heb een geheim. Vertel het aan niemand. Ik verberg hier de meest waardevolle dingen. Ik weet het. Stil, Tikki. Dit is alles opgedragen aan Supercat. Deze foto is verpest. Ik knip het extra eraf. Oh, mijn lief. Veilig, bewaar mijn geheim. Wat ziet hij in haar? Aha. Laten we het uitzoeken. Okay. Hij moet haar oren mooi vinden. Precies. Waarom heb ik daar zelf niet aan gedacht? Dringende zaken. Ik wil cooler zijn dan White Kitty. Eerst het masker. Omcirkel het. Laten we de vorm eleganter maken. Teken de pootjes. En... Nice. Hier zijn de oren. Draai de pijperager. Flexibele staart. Maak een choker. Probeer het aan. Ladybug heeft haar stijl veranderd. Ons koppel is op een romantische date. Prachtige plek, vind je niet? Yay! Alles is prachtig bij jou. Kijk naar ze. Vies! Wat was dat? Laten we plezier maken. Let's go. Muis rende snel naar de tafel. Are you ready? Oh, wow. Een muis! Ik moet haar vangen. Kitty, waar ga je heen? Hey. Oh, wow. Ik kwam langs. Ladybug, ben je van uiterlijk veranderd? Leuke oren. Leuk dat je het leuk vindt. Laten we hier weggaan. Aha. Waar ga je heen? Laat los, hij is van mij. Echt niet. Niet vechten, meiden. Je hebt een verschrikkelijke fout gemaakt. Deze doos zit vol met van alles en nog wat. Wat zit er in deze doos? Polymeerklei. Snij een stukje af. Dit zijn vissteaks. Strijk de oneffenheden glad. Nu bakken. Bijna klaar. Schilder het vlees. En de huid. Heerlijke zalm. Houten bakjes. Geweldige prestatie. Deze steaks zijn hetzelfde. Maar de kruiden zijn verschillend. Wie krijgt de zure citroen? En wie krijgt het kattenkruid? Marinette weet dat de katten een afspraakje hebben. Ik kwam voorbereid deze keer. Wat denk je? Zelfs de eigenaar van het restaurant heeft me niet opgemerkt. Nice. Mooie bloemen voor het mooie meisje. Dat is aardig van je. Oh, kijk, hij is zo'n romanticus. Eeuw. Ze gingen aan tafel zitten. Wat wil je vandaag? 2 verse zalmootjes, alstublieft. Goede keuze. Ik zal er kruiden met kattenkruid en de tweede met citroen. Katten houden niet van citrusvruchten. Uw bestelling is geserveerd. Lunchtime. Ik eet geen citroenen. Eeuw. Yummy. Mag ik dit eten? Zo lekker. Dat is een eetlust. Oh, te veel eten. Mijn maag doet pijn.
Schatje, laten we naar huis gaan. Yes. Je hebt een pauze nodig. Oh, stomme kat. Mijn plan is mislukt. We hadden ergens een mooie fles. Hier is het. Schuimpapier zal volume toevoegen. Op het etiket staat Duvalac. Laten we het fruit snijden. Rare gelei. Vul de fles. Sluit de deksel. Dit is een laxeermiddel. Niet innemen voor een wandeling. Een koppel kwam naar de dierenkliniek. Dokter, help me. Mijn vriendje overeet. Mijn buikje doet pijn. Arm ding. Oh. Geen probleem. Neem Duvalac. Het gaat wel over. Ik weiger dit te drinken. Dan doen we een klisma. Ik ben van gedachten veranderd. Ik ben in orde. Nee, wacht. Lafaard. Ik ben een dappere superheld. Stroop? Makkelijk. Smerig. Oeps, ik moet gaan. Supercat voelt zich beter. Nog iets. Dat was effectief. Thank you. Bye. Blijf gezond. Het koppel kwam na een tijdje terug in de kliniek. Hallo. Heb je weer te veel gegeten? No. Oh, zeker. Ik zie het. Denk je? Laten we een echo maken. Je hebt een tweeling. Schattige kittens. Ik ben zo blij. Het lijkt erop dat het geen ooievaar is. Laten we de babypoppen in poesjes veranderen. Was het gezicht? Good job. Teken nieuwe ogen. Fantastisch. Verander het haar. Voeg paardenstaarten toe. Verven. Het is tijd om je aan te kleden. Stijlvolle pakken. Elk heeft een gekleurde poot. Oren toevoegen. Kleine schatjes. Welkom in ons familienest. Kinderen, vinden jullie het leuk? Ziet er gezellig uit voor mij. Het is te rommelig. Hou ze vast. Tijd om op te ruimen. I like it. Great job. Perfect. Meubilair moet ook veranderd worden. Een luiertafel in plaats van een biljarttafel. En gezond fruit in plaats van hamburgers. Veel beter, vind je niet? Ja. Yeah. Ik moet naar het kuuroord. Tuurlijk. Zodra papa werd afgeleid, begon Fidget streken uit te halen. Wow, excellent. Mijn hoofd. Hoe haal ik ze in? Hallo. Kwami kwam helpen. Pluck en Whiskers leidden de kinderen af. Chips. Popcorn. Niemand zal ons scheiden. Kwami hielp met de kinderen. Eindelijk, kat kan rusten. We hebben alleen een deksel nodig. Verwijder het overschot. Pawprint. Groen en wit. Korte rietjes in. Poten toevoegen. Versterk met stokjes. Ruggen toevoegen. Teken de oren. En geweldige kinderstoel voor tweelingen. Ouders en hun kinderen zijn in de keuken. Ik heb honger. Laten we eerst de kinderen eten geven. Oké, ga zitten, lieverd. Geen trucjes tijdens het eten. Alles is klaar. Lunchtime. Kat rook eten en sprong op. Alle kommen zijn leeg. Papa, mama. De tafel staat te hoog. Wat moeten we doen? Ik weet het. We hebben een speciale stoel nodig. Oh, wow. Goed idee. Woehoe!
ouders voeren hun kittens hun melk. Great! Mama en papa zijn blij en de kinderen zitten vol. We hebben een pluizige gast. Laten we een kleur veranderen. Teken een neus. Eén oog is groen. Het andere is blauw. Een bel. Er zijn veel mensen in het café. Het is tijd voor ons schatje om te schitteren. Oh, mijn nieuwe broek. Ga weg. Oh, katje, niet aan tafel. Ons eten. We hebben nu geen ontbijt. Kat moest wegrennen naar haar nieuwe vrienden. Oeps, hier is ze ook niet welkom. Lucky, raak dit katje niet aan, stoute jongen. Ik zal je redden, schatje. Kom bij me, je bent veilig. Eindelijk aaide iemand het poesje. Ongelooflijk, ze veranderen in een mens. Wauw, wie ben jij? Hoi, ik ben Witte Kat. Kies een pop voor een nieuwe rol. Hey. Teken de ogen. Het is tijd om te veranderen. Versier mijn outfit met veters. Een belletje rinkelt in de nek. Laten we je handschoenen geven. Schoenen zijn de volgende. Een paar oren bovenaan. Haar gezicht wordt verborgen door een superheldenmasker. Oh nee, kijk wat je hebt gedaan. Oh, dat was niet mijn bedoeling. Ik zal alles nu herstellen. Veeg de voetdrukken weg. Jeans zien er weer als nieuw uit. Hoe kan ik je helpen? We hebben honger. Help jezelf alsjeblieft. Wat een leuk meisje. Een speciale verrassing voor je hondje. Hier is een nieuw speeltje. Iedereen is gelukkig nu. Goed gedaan, zoveel goede daden. Laten we een touwtje nemen. Wikkel er halve kralen omheen. Knip een stukje stro af. Alles wat je moet doen is het koord opwinden. Jojo bal? Iets nieuws. Een gevaarlijk ding in bekwame handen. Het lijkt erop dat dit katje mee wil doen. Oh, deze puppy's zijn niet erg blij. Een bange kat zit nu in de boom. Ik zal jullie helpen. Brave hondjes. Kijk eens wat ik heb. Dat is het. Ik heb ze afgeleid. Jullie kunnen van de tak af. Ik laat je deze katten nooit pijn doen. Laten we samen spelen als je wil. Wat een prachtig meisje. Ik moet haar leren kennen. Ze is zo lief voor katten. Ik denk dat ik verliefd ben. Een iOS is hier perfect voor. Een metallic look. Teken een visgraat. De tweede kom is wit. Enorme porties garnalen. Eet smakelijk. Juffrouw, ik zag dat je de kat redde. Ik kon het gewoon niet negeren. Mag ik je uitnodigen voor het eten? Natuurlijk. Dus gingen ze naar het restaurant. Neemt u alstublieft plaats. Hallo, wat wilt u bestellen? Uw beste visgerecht voor mij en de dame. Ja, yeah, oké. Okay. Garnalen voor u. Geniet ervan. Heerlijk. Lekker. Bedankt voor een heerlijk diner. Accepteer alsjeblieft dit kleine cadeautje. Schattig, tot ziens. Bye. Schets de silhouet van de muis.
Naai een lang lijfje. Verstop de ring erin. Oren, neus, staart. Chupa Chups. Rek het touwtje uit. Dit kattenspeeltje heeft een klein geheim. Witte kat bracht een speeltje naar het huisdier. Kijk, dit is voor jou. Ik beet door de muis heen. Er zit iets in. Oh, echt niet? Hij vroeg me ten huwelijk. Witte kat, wat zeg je ervan? Wil je mijn vrouw worden? Oh, natuurlijk. Er komt binnenkort een bruiloft. Leuke poppen. Knip de broodjes. Verander de vorm van het oog. Wauw, deze baby heeft heterochromie. Twee kinderen. Ze lijken zoveel op hun ouders. Staarten van pijperagers. Schattige kittens. Het lijkt erop dat er een nieuwe aanwis voor de familie is. Mama en papa zetten een speeltuin op voor hun kinderen. Oppa's eend past op hen. Waar zijn jullie kinderen? Vergeet jullie lunch niet. Kinderen zijn niet geïnteresseerd in lunch. Kijk naar deze ruimte voor spelletjes. Oh, kijk wie is daar. Een kalkoen. Kom mee om ons te halen. Wat is dit? Mijn arme kalkoen. Ga rustig zitten. Ik moet iets leuks voor je bedenken. Snijd de container af. Omwikkelen met schuimrubber. Bekleed met zwarte en witte stof. Couches verdeeld in twee sectoren. Een comfortabel kattenbed is de beste plek om te ontspannen. Het is tijd om de kinderen naar bed te brengen. Ik geloof dat je het kan. Zoete dromen, mijn baby's. Ik zal wat rust krijgen in de buurt. Zodra Supercat in slaap viel, verlieten de kleine onruststokers de wieg. Ze slapen graag overal, zolang er maar niet op de plek is. Oh, ik ben in slaap gevallen. Hé, kinderen, waar zijn jullie? Phew, daar heb je je verstopt. Nu zal ik mijn ogen niet van jullie afhouden. Kinderen worden ouder. Laten we hun gezichten veranderen. Diepe buik. Teken ogen. Breng die ogen naar buiten. Je ziet oren uitsteken. Schattige staartjes. Ze zijn klaar voor nieuwe streken. Oma past op de kinderen. Mama en papa zijn de wereld aan het redden. Jullie zullen deze avond met mij moeten doorbrengen. Je hebt een gave vlecht, oma. Bedankt, lieverd. Dit zal je bezighouden. En ik zal breien. Maar ze kon niet rustig breien. Ik zie dat je van touwtjes houdt. Laat de garen voor oma. Ik moet de sokken breien. Ik zal je een interessant verhaal vertellen. Maak een geruite stof klaar. Rietjes. Omwikkel met pluizige stof. Bevestig een paar rekken. Laten we een huis bouwen van stokken. Wikkel het met touw. Gelaagd huis. Kinderen zullen dit zeker leuk vinden. Jaren zijn voorbij gegaan. Onze kittens spelen nog steeds graag. Nu hebben ze meer ruimte nodig. Wauw, wat cool. Jullie kunnen echt hoog klimmen. Kijk, ik ben in het huis. Ik zie je. Grappenmakers klimmen graag in doolhoven. Deze speelplek is een geweldige plek om wat stoom af te blazen en een heerlijke tijd te hebben.
Wij hebben schuimpapier meegenomen. Maak een tas. Teken een snuit. Bevestig een paar snorharen. Stijlvolle tasjes kunnen elke look aanvullen. Chloe komt naar de boutique voor een nieuwe tas. Hi there. Ik heb iets ongewoons nodig. Kijk, we hebben een enorm assortiment. Wat zal ik kiezen? Oh, ik vind deze leuk. Perfect, ik neem het. Goodbye. Chloe ging wandelen. Ijs. Tijd voor een snack. Het meisje ging zitten om te eten. Oh nee, de dief volgt haar. De dief zag een tas met geld. Wat een slechte man. Waar is mijn tas? Stop, geef het terug. Oeps, ik moet gaan. Chloe, zoek je dit? Je bent zo dapper. Bedankt. Is dit liefde? Dit zal van pas komen. Bevestig schuimpapier. Zoveel bloemen. Maak een compositie. Je ziet een briefje. Van wie is het? Ik wil bloemen geven aan een meisje. Yeah. Je bent op de juiste plaats. We hebben een enorme selectie. Ja. Nee, ze heeft een warm en zonnig boeket nodig. Help me. Ik had het ergens. Gevonden. Het is perfect, dank je. Oh, wow. Dank je. Goodbye. Supercat liep bloemen achter bij de deur. Met liefde, Cat Noir. Ik moet gaan. Wauw, een boeket van een onbekende bewonderaar. Leuk. Wacht, er is ook een briefje. Van Cat Noir? Hij vindt mij ook leuk. Zonnig kleed. Schets het silhouet van een jumpsuit. Lalilou heeft een outfit gemaakt. Chloe, kun je het passen? Oké. Wat vind je ervan? Uitstekend. Super citroenpak. No. We moesten een artiest uitnodigen. Nu is onze afdruk klaar. Wow. Chloe is blij. Yes. Maak een masker. Voilà! Queen Bee is hier. Yeah. Cat Noir kwam naar de lang verwachte datum. Ik ben geobsedeerd door Chloe. So beautiful. Waar is ze? Hij is moe van het wachten en Chloe is er nog steeds niet. Ik denk dat ze niet komt. Plotseling was er geritsel. Sorry, ik ben een beetje laat. Wie ben jij? Uw vriendin. Nee, nee, Chloe ziet er anders uit. Hier. Maakt dit masker mij onherkenbaar? Onhandig. Het beste restaurant. Heerlijk eten en een schattig stijl. Piepschuin blok. Lijn de taarten. Wikkel het in fondant. Bereid de tweede laag voor. Maak kleine bijtjes. Een paar vleugels. De helft van Chloe is versierd met bijen. Cat Noir heeft pootafdrukken. Onze pop heeft een nieuwe rol. Teken een bijenkoninginkostuum. Hier is de bruidegom. Maak kennis met de bruid. Schrijf de namen op dik karton. Hun bruidstaart zal de versiering zijn van het hele feest. Is alles klaar voor de huwelijksceremonie? Ze hebben zelfs een taart meegebracht. We kunnen ons nu ontspannen. Wat is hier aan de hand? Geen bruiloft. Cat Noir zou bij Ladybug moeten zijn. Geef het terug. Waag het niet om de bruiloft te verpesten. Stop. Het gelukkige paar merkte zelfs niks. De bruiloft gaat door. Een cadeau voor jou. Gefeliciteerd. Wow. Tijd om de bruidstaart aan te snijden. Yes. Het is ongelooflijk. Ik heb hierover gedroomd. Help jezelf. Met plezier. Hun bruiloft ging geweldig. Kies een kleur. Geel.
Schets het schabloon. Knip het stuk uit. Naai de helften. Bijenkleur. Hier zijn de vleugels. Maak antennes van een pijpenrager. Het is zo leuk om te slapen op een bijenkussen. Cat Noir en Queen Bee's familie is opgegroeid. Mijn buikje. De mooiste in de wereld. Echt, ik ben niet zo zeker. Klaar om elke taak uit te voeren. Geef me wat lekkers. Oké. Deze zijn goed genoeg. Nee, ik wil nu speelgoed. Hier. Ja. Ze maken me niet blij. Oh. Ik heb een idee. Hij zal me niet helpen. Ik weet niet wat ik wil. Lieverd, kijk. Wauw, een bijenkussen. Dit is wat ik nodig had. Bijenkussen troostte Chloe. Ze viel zoet in slaap. Ik ben altijd hier, lieverd. Schattige kleintjes. Versierde outfit. Wauw, een bijenkostuum. De tweede pop is ook veranderd. Groene ogen. Ze doen ons denken aan iemand. Ik zal mijn vrienden uitnodigen. Hé, hey, we staan hier met lege handen. Kijk naar dit konijn. Leuke kinderen. En mami. Help jezelf. Waar zijn de kinderen? Ze waren net aan het spelen met Lego. Wauw, laat je mama niet zo schrikken. Wat een gezellige avond. Laten we iets interessants maken van Lego. Begin met een lichaam. Je kan Lalilu zien. Blauw en rood zijn twee polen. Bevestig de magneet. Het wonderapparaat trekt de juiste voorwerpen aan. Zullen we de kinderen laten spelen? Kom op, laten we rusten op de bank. De witte katfamilie kwam naar boven. Hallo, zijn jullie kinderen hier ook? Laten we rusten. Ladybug is nog steeds beledigd door Chloe. Ik neem de kinderen mee naar de speeltuin. Kinderen hebben plezier, terwijl de volwassenen vechten. Kinderen, we gaan weg. Oh, waar ben je? Kinderen zijn weg. Niemand hier. Hetzelfde. Niemand achter het bosje. We zullen ze vinden. Gebruik een magneet. Goed idee. Ik zal de gegevens invoeren. Werk alsjeblieft. Oh, alsjeblieft, werk. Er is een signaal. Ze zijn dichtbij. Daar ben je, hoera. We waren zo bang. Geen wrok. Neem een plastic onderdeel. Pak de wielen. Bouw een kartonnen doos. Installeer de wielen. Bedek de helft ervan met acrylverf. Designer kinderwagen voor een tweeling. Maak een kinderwagen speelgoed. Er is een speciale plaats voor elk kind. Het is moeilijk om te lopen met twee baby's. Maak je geen zorgen, lieverd. Ik heb een dubbele wandelwagen. Cat Noir ging naar de hotdogwinkel. Wat een gelukkige vader. Ik verpest je dag. Ik neem één hotdog alsjeblieft. Iedereen wordt doorweekt. Het weer wordt slechter. Laten we ons verstoppen onder een paraplu. Neem een oude borstel. Bevestig een handvat.
versier met een sticker. Kies een schuimrubberen spons. Deze is precies goed. Rond de vorm af. Laten we badschuim maken. Klaar. Complete set verzorgingsproducten. Maak een verpakking. Een vulling binnenin. Spa-set past in de doos. Duik in de wereld van ontspanning. Niet gluren. Nu kan het. Wauw, is dit een spa? Cool. Wat een verrassing. Neem de spa-kit. Met honing. Ik hou ervan. Bedankt. Let's go. Yeah. Gebruik mijn kit. Okay. Klaar om te ontspannen? Ja, neem dit. Geniet ervan. Oké, laten we beginnen met het bad. Chloe ontspant zich in de schuimbubbels. Gouden glitter, prachtig. Nu een massage. Honingaroma trok de bijen aan. Nu wat crème. Ah, de bijen zijn er. Ze zoomen. Wat is er aan de hand? Wees niet bang, we willen alleen maar snoepjes. Ha! Snijd de limoen door het midden. Knijp het sap eruit. Zo zuur. Snijd de bonen eraf. Nieuwe deksel. Cirkels draaien. Een schabloon. Klaar. Hier is het rooster. Stel de temperatuur in. Versterk de bodem en de poten. Ik heb worstjes. Dit grillaroma. Laten we een vrijgezellenfeest houden. Steek de grill aan. Ik ben zo terug. Wat groente. Knapperig. Laten we tennis spelen terwijl het kookt. Okay. Ze speelden en speelden en plotseling... Hoor je wat? Er staat iets in de brand. We hebben een brandblusser nodig. Alles is geruïneerd. Mijn prachtige grill. Kolen. Wees niet bang. Ik heb een vervanger. Wauw. Dank je. Deze is nog beter. Ze maken heerlijke hotdogs.